Hi, ik ben Tom Lassing, Beursbox.nl. Ik ga het hebben over Oekraïne. De kansen dat we teruggaan naar de grenzen van 1991, toen de Oekraïnse staat opnieuw werd gevormd. Voordat ik daarmee ga beginnen wil ik je vragen, als je nog geen abonnement hebt, abonneer je op dit kanaal. Ik zou het ontzettend leuk vinden als ik nog voor 1 januari op 25.000 abonnees ben. En dat is een onmogelijke opgave, maar ja, soms zijn dingen wel eens leuk om toch iets onmogelijks te proberen. Datzelfde geldt voor Oekraïne. De grenzen van 1991, dat is een onmogelijke opgave. Dat is niet reëel dat je ooit daar terug naar gaat komen. En toch, er zijn heel veel deskundigen die zeggen van het kan niet. Maar er waren ook heel veel deskundigen die in februari 2022 zeiden dat Oekraïne hooguit een paar weken te gaan had. En dan was die oorlog wel verloren. Sterker nog, Rusland zelf dacht dat ze Oekraïne in 3 dagen zouden veroveren. En de overwinningsparade was al gepland voor een week na de inval. Dus ga me niet vertellen dat iets in die oorlog onmogelijk is. We weten het simpelweg niet. Als Oekraïne wil blijven vechten, en de laatste keer dat ze het de Oekraïners vroegen, in een officiële poll, toen hebben 63% gezegd ja, we willen ten koste van alles, willen we doorgaan. 63%. Dat was een jaar geleden nog 73%. Dus het wordt al wat lastiger. Maar goed, het is nog steeds zo dat de meerderheid van de Oekraïners alles willen geven om terug te kunnen naar de grenzen van 1991. Als het Westen Oekraïne dan ook nog blijft voorzien van wapens en geld, dan is niks onmogelijk. Er zijn wel vaker oorlogen geweest waar je dacht van ja, hoe kan het dat dat verloren is gegaan? Kijk eens naar Vietnam. Kijk eens naar hoe Afghanistan verliep. Kijk nu hoe naar Syrië. Op dit moment, de rebellen die in een onmogelijke situatie zaten en in 3 dagen de situatie compleet keren. Zodanig dat Assad moet vrezen voor zijn regime. Misschien dat hij al afgezet is en anders misschien in de aankomende dagen afgezet zal worden. Zo snel kunnen zaken veranderen. Dus het feit dat Oekraïne gaat voor de grens van 1991, daar geef ik ze alleen maar volledig gelijk in. Je kan altijd nog zeggen van oké, de situatie is nog zo, we moeten het toch veranderen. Maar op dit moment hoeft dat niet. Rusland staat er niet zo sterk voor. Rusland had al verloren als Noord-Korea niet was gekomen. Want Noord-Korea heeft Rusland 5 miljoen granaten gegeven. Ze hebben ze heel veel artilleriestukken gegeven. Ze hebben ze zelfs 12.000 soldaten gegeven. Kijken we naar Iran. Iran heeft duizenden drones aan Rusland gegeven. Als dat niet was gebeurd, was die oorlog al verloren geweest voor Rusland. Dus wat dat betreft, Rusland staat er niet zo sterk voor en de Russische economie zeker ook niet. Want nu gaat het pijn doen voor de Russische bevolking. En dan is het de vraag, hoeveel pijn wil je hebben voor een oorlog die niemand wilde, behalve Poetin? Want Poetin dacht, dit ga ik wel eventjes snel doen, dan ben ik de grote man. Dan word ik altijd gevierd als Poetin de Grote. Nou, dat gaat het dus niet worden, want hij heeft deze oorlog niet gewonnen en hij gaat hem ook niet winnen. Nou is alleen de vraag, hoe gaat die beëindigd worden, die oorlog? Ja, en dat is dus de vraag. Ik geef toe, reëel gezien op dit moment zou je niet denken dat die grenzen van 1991 haalbaar zijn. Dat is gewoon waar. Maar die situatie kan dus echt veranderen en vandaar dat ik dus echt Zelensky gelijk geef dat hij daar nog steeds voor gaat. Het is niet onmogelijk, dat moet duidelijk zijn. En zelfs de Krim kan gewoon voor Rusland verloren gaan, want als die Russische economie instort, als de Russische soldaten zeggen van hier stoppen we mee, en het is in 1917 ook gebeurd, dan zou het dus kunnen zijn dat die oorlog ineens afgelopen is en dat het heel logisch is dat we teruggaan naar die grenzen van 1991. Dus kan niet, daar geloof ik niet in. Het is mogelijk. Het is niet reëel, maar het is mogelijk en daarom zou Oekraïne daarvoor moeten gaan. Daar wil ik het bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je dus nog geen abonnement? Abonneer je dan nu. Dan kan ik die 25.000 abonnees voor 1 januari nog halen. Lijkt me een leuk streven. Dankjewel voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!